Alles is succes en dat is gratis energie. Gratis energie, gratis energie. Alles is succes en dat is gratis energie. Bestandje goed gezeefd, Succes. een baas die om je geeft. Succes. De glimlach van een kind doet je beseffen dat je leeft. De deadline is gehaald, Succes. hoger ingeschaald. Succes. Je ouders zijn vergeven en je schulden afbetaald. Gratis energie, gratis energie. Alles is succes en dat is gratis energie. Gratis energie, gratis energie. Alles is succes en dat is gratis energie. Gratis energie, gratis energie. Alles is succes en dat is gratis energie. Gratis energie, gratis energie. Alles is succes, alles is succes. Alles is succes en dat is gratis energie.